Goed gewerkt! Oh. Er zat een effect aan die bal, hè? Die stuitte er heel erg. Geen zaak en dan ging hij in één keer door naar binnen toe. Ja? Nou ja, als je thuis bent, even omkleden. Tweede avond, hè? Ja. Het is volgens mij het Harderwijk mannenkoor. Oh, dat is Rijksman.